Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkrom. Kinderkrom. Ja, dit is de kinderkrom. Ding en spring die boter om. We zitten op die boxenboom. Ieder week de kinderkrom. Vrije, blije kinderkrom. De kinderkrom is voor... Skippen, we zijn begonnen. Ja, maar Teuntje, wel niet, ik mocht toch wel zingen? Geen ruzie maken. Nee, klopt. We hadden afgesproken dat ik zou beginnen. Goedemorgen fans in Limburg, hier zien we weer met de kinderkrom. En ik zit hier tussen... Shari. En... Pleun. En Jippe, wat Teuntje wel niet? Nou. Pleun, je zit op onderzoek geweest op het Dendron College. Vorige week ging het vooral over zorg en welzijn. En vandaag gaat het over... Techniek. En wij zijn ook nog naar metaal en elektro geweest. Wie was dat? Ja, dat was wel heel spannend, maar dat was ook wel heel gezellig. Nou, tof. Ja, en weet je wat ook spannend en gezellig is? Dat is mijn vriendje Aartje Twinkel en dat ga je het hebben over het spoorzoekerslied. Hey, hoi, hallo jongens en meisjes. Weet je wat ik aan het doen ben? Ik ben aan het spoor zoeken. Op zoek naar nieuwe dierenvriendjes. En daar heb ik een liedje over gemaakt. Spelen jullie mee? Hey, wie is dat? Wie zijn we op het spoor? Hey, wat is dat? Hoor jij ook wat ik hoor? Geritsel in de bomen, gefluister in het riet. Kom maar tevoorschijn of durf je niet? Hey, wie is dat? Wie gaat er nu vandoor? Hey, wie is dat? Wie zijn we op het spoor? Hier ben ik, van voren heet ik Wiebel en van achter wilde zwijn. Ik woon hier in het bos en wil best jouw vriendje zijn. Ik rommel in de modder en ben vies van al dat draaien. Maar je mag me als je durft wel even aaien. Hey, wie is dat? Wie zijn we op het spoor? Hey, wat is dat? Hoor jij ook wat ik hoor? Geritsel in de bomen, gefluister in het riet. Kom maar tevoorschijn of durf je niet? Hey, wie is dat? Wie gaat er nu vandoor? Hey, wie is dat? Wie zijn we op het spoor? Hier ben ik, van voren heet ik Fix en van achteren de Vos. En ik maak met mijn geur vreemde sporen in het bos. Ik ben een beetje ijdel en heel trots op mijn rood staartje. En de slimste van het bos, vraag maar aan Aartje. Hey, wie is dat? Wie zijn we op het spoor? Hey, wat is dat? Hoor jij ook wat ik hoor? Geritsel in de bomen, gefluister in het riet. Kom maar tevoorschijn of durf je niet? Hey, wie is dat? Wie gaat er nu vandoor? Hey, wie is dat? Wie zijn we op het spoor? Hier ben ik, van voren heet ik Melvin en van achter heet ik Mol. Ik zie niets, want het is altijd donker in mijn hol. Mijn pootjes graven gangen en dat zie je aan de hopen. Maar wie wil er nu voor mij een bril gaan kopen? Hey, wie is dat? Wie zijn we op het spoor? Hey, wat is dat? Hoor jij ook wat ik hoor? Geritsel in de bomen, gefluister in het riet. Kom maar tevoorschijn of durf je niet? Hey, wie is dat? Wie gaat er nu vandoor? Hey, wie is dat? Wie zijn we op het spoor? Oh, wat gezellig. Hier zit ik, van voren heet ik Zigzag en van achter de libel. Zit zalig in de zon, want de zon zie je wel. Ik zig van links en zag naar rechts, ik zigzag op het water. Zo bijzonder zoek ik weg, zie zo tot later. Hey, wie is dat? Wie zijn we op het
Zeg Pleun, ik heb nog een vreugdje. Toen had het straks over metaal en elektro. Maar er was toch nog iets anders. Wat was dat? Ja, dat was vormgeving. Wij mochten met een stickertje op stoelen, interieur, mochten we het erop gaan plakken. Dat was wel echt heel cool. Ja, tof. Ja, en metaal en elektro vond ze dat niet ontzettend interessant? Ja, dat was ook interessant. Maar zorg en welzijn vond ik toch nog wel echt het leukste. En dicht dan. Nou, ik vond het wel ontzettend interessant en leuk om te zien hoe ze het allemaal deden, met toch zorg en welzijn. Nou, ik heb ons helemaal overtuigd. Ja, maar ga zelf maar eens even kijken, want hier komt metaal en elektro en interieur. Nou, ik ga jullie meenemen naar de volgende opleiding Bouw, Wonen en Interieur. Hoe je huis bouwt en hout bewerken. Nou, dan gaan we eens kijken wat onze leerlingen doen zijn. Hallo, wat houdt deze opleiding in? Nou, als je iets met bouw wil doen, zeg maar, dan kun je hier ook metselen achter. Dan kun je hier met hout werken, over meubels en interieur ontwerpen. Oké. En is deze opleiding niet iets typisch voor jongens? Nee, dat niet, want het is nou BWI, bouw, wonen, interieur. En dan gaan we ook meer met meubels en design. Dat is ook leuk voor meisjes. En waarom heb je ervoor gekozen? En zou je later ook iets in de bouw willen doen? Nou, ik heb voor deze opleiding gekozen vooral voor de design en het interieur. Want ja, het metselen en het timmeren, dat lijkt mij niet zoveel. Maar wij gaan hier ontwerpen en de meubels, dat lijkt mij dan ook wel weer leuk. Later zou ik hier wel, vooral in het interieur en design, zou ik hier voor gaan kiezen. Hallo, u bent de docent hier. Het lijkt me leuk om zelf iets te doen. Ja, dat kan. Wij doen hier ook design. En wij doen dus ook het bestikkeren van stoeltjes en meubeltjes. En jullie mogen hier uiteraard ook zelf wat bestikkeren. Dus loop maar even mee. Oké. We hebben hier een aantal stickers voor jullie al voorbereid. Die mogen jullie verder uitpellen. En die gaan we dadelijk op de stoeltjes plakken, zodat jullie die eventueel mee kunnen nemen. Ik ga er even tussenuit. Ik ga op eigen onderzoek. En wat zijn jullie hier aan het doen? Ik ben bezig aan een ontwerp van een huis te maken. En dit is mijn eigen huis. En heel veel stickers aan het maken voor het stoeltje dat we aan het maken zijn. En die kun je dan laten afdrukken. En op welk programma doen jullie dat? Dit is op SketchUp gemaakt. En wat is SketchUp precies? Een soort van ontwerpprogramma waar je stoeltjes, huizen, meubels, van alles kan maken, zeg maar. We waren nou bij Bouw, Wonen en Interieur, waar de nadruk echt lag op het interieur. En nu gaan we eens kijken naar Meta Elektro, onze andere afdeling en de laatste. Hallo, wat houdt het eigenlijk in, metaal en elektro? Metaal en elektro is eigenlijk een combinatie van metaaltechniek en elektrotechniek. Metaaltechniek, dat is veel hier met lassen, frezen, draaien. Nou, je hebt veel banken, worden ook van metaal gemaakt. Nou, dan ga je naar elektro, dat komt veel voor in huizen. En ook in auto's zit ook elektro, bijvoorbeeld deze auto. Hallo, u bent hier de docent en wat gaan we hier allemaal zien? Ja, ik ben docent van Meta Elektro. We hebben hier een aantal dingen voorbereid om te laten zien. Hier op deze tafel gaan we mig-mag lassen. Daar gaan we zo meteen dichtlassen. En daar aan het einde gaan we vacuüm vormen. En daar wordt een masker gemaakt. Oké, we gaan hier dus zien of kijken naar het mig-mag lassen.
Nou, in de Meta-Electro hebben we ook te maken met veiligheid. Ook bij het lassen hebben we te maken met veiligheid. En daarom gebruiken we een laskap. Dan kan je toch naar het lasproces kijken. Oké, hier zien we het eindresultaat. Jim heeft hier een perfecte las gemaakt. Hij heeft door middel van toevoegmateriaal heeft hij 2 platen aan elkaar verbonden. En dit zit voor eeuwig aan elkaar. We hebben hier 2 laskampioenen in ons midden. We hebben Lars van der Vecht, die is nummer 1 geworden op het Limburgs kampioenschap. We hebben Mark Willemsen, die is nummer 2 geworden op het Limburgs kampioenschap. En op dit moment, tijdens deze opnames, is Lars van der Vecht bezig met het Nederlands kampioenschap Nederlands. Dit is een Batman-masker. Wat heeft dat met metaal te maken? Ja, we werken hier natuurlijk ook met metaal, maar ook met kunststof. En deze machine die zorgt er natuurlijk voor dat wij zo'n masker kunnen maken. En hoe hebben jullie dat gemaakt? Door warmte van het apparaat gaat het plastic wordt verwarmd. En dan kunnen wij het gaan vervormen door een mal. Nou, wat Lars hier nu voor gaat doen, hij legt nu een stuk plastic op het apparaat. Hij klemt het dus zodanig vast dat het ook nergens heen kan. Dan hebben we hier nu een verwarmingselement die erop gaat. Dan kun je al het kunststof wat eronder zit, dat gaat zich nu vormen. We zijn hier bij de afdeling Elektro en dan zullen we eens kijken wat zij hier aan het doen zijn. Oké. Hallo, wat zijn jullie allemaal aan het doen? Wij zijn hier verschillende elektrotechnische schakelingen aan het maken. Bijvoorbeeld schakelaars aan het aansluiten of stopcontact aan het aansluiten. Die ook bijvoorbeeld in je huis zitten. Dat we daar bij de vervolgopleiding daar een basis mee hebben. Maar ik heb ook nog een vraag aan jou. Kun je een leven zonder elektro voorstellen? Ik zou niet weten hoe. Ja, dan moet je eens voorstellen dat je geen mobiel hebt, geen computer hebt, geen licht in huis hebt. Je kleren niet kunt wassen in de wasmachine, geen licht hebt op straat. Dat zou me best wel raar lijken. Nou, dit is een hele interessante toepassing van elektrotechniek. Het heet quizschakeling. Het werkt als volgt. Wie als eerste drukt, die mag antwoord geven en het lampje gaat dan branden. En als de manager bijvoorbeeld zegt van een vraag stelt, dan mag diegene dan drukken. Maar als je te laat bent met drukken, gaat het lampje niet aan. Ik ben een quizmaster en ik stel een vraag. Op welke school zijn jullie vandaag? Dijkman College. Goed antwoord. Dit was dus Meta-Electro. Elektro, en dat is natuurlijk een vakgebied waar heel veel werk in te krijgen is. Baangarantie dus. Nou, heel erg bedankt Ronnie. Ik vond het echt heel gezellig en ik heb er ook echt wat van geleerd. Nou, jullie hartstikke bedankt. Was er ook toevallig een opleiding die je heel erg leuk vond? Die je aansprak? Ja, ik vond de zorg en dan met die kleine kinderen wel heel erg leuk. Heel leuk. Ik vond bouw en interieur. En ik vond de zorg met schoonheidsspecialist of iets. Ik vond de zorg ook heel leuk, maar dan is met koken. Ik hoop dat jullie een verstandige keuze maken en dat ik jullie hier na de vakantie weer terugzie. Hier op onze school. Tot ziens. Aie. Nou meiden, het zag er ontzettend leuk uit, hé. Goed gepresenteerd. Hé, maar vertel eens, heb je ook nog hobby's? Ja, dansen en zingen en op kleine kinderen passen vind ik heel erg leuk. Oh, leuk. En dicht dan? Dansen en volleyballen en gewoon spelen met de buurmeisjes vind ik leuk. Druk bezette dames. Ja, maar helaas, pindakaas, zijn we aan het einde van de uitzending gekomen. Ik stel voor dat we samen aftellen. Dat is goed. Toch om, hè? 1, 2, 3. De kinderkrom is verdicht. En weet je wat ik wil worden? Ik wil later DJ. DJ Jippe Zoer al.